Welkom bij deze vierde aflevering van Ruud Oeras. In deze aflevering willen we hem graag op een hecht te brengen wat de stand van zaken is. Willem. Ja, we willen ze graag vertellen hoe de stand van zaken is. En ik wil misschien ook direct wel een misverstand uit de wereld wel helpen. Want ze zeiden al, ja, Bouke, het is geen project. Nee, het is het project voor u alle. Het is een cadeau van Noordoost-Friesland, de centrale as. En daarmee de ondernemers dan een heel groot feest opbouwen op 1 oktober. Nou Willem, alternatief vervoer, wat denk je doen? Ja, wij denken gewoon, ja, bijzondere oude auto's, oldtimers en ja, trekkers, misschien Hinderween. Dat is wel echt heel mooi bij, ja, maar hey, machine, daar komen we gewoon nog. Zullen we die vrije we daar even maar hier mee? Wil we daar een steekje mee proberen hoe dat viel? Dat doen we. Nou, wij gaan daarheen. Nou. Hey mannen, mag je wat vragen? Jo ja. Soms gewoon steek je mij hier mee. Dat kan altijd hè. Ja, wel. Ik heb er één proberen hoe het viel. Als tu deze pakt, dan ik naar die hoor. Dan ik één bij deze man. Nou man. Goedendag. Goedemorgen. Lichtje gaat, dat gaat er omheen hè. We zijn op een handelsroute Bouke en ja, ik ben er eigenlijk versteld met de opgaven die we al gaan. Hier staan alleen mensen op je kanaal. Ja, het is even voor de uitprinten, maar de verscheidenheid die we hebben, dat is wel, en het begint best wel aardig, maar ja. Ja, het is echt heel uitgebreid van bouwbedrijven, brassband, countryband. We hebben een gripsjokje in, Fien Wan, Damwoud, Westergeest, Westering, Kingma, Wetsel, Wier, nou ja, van alles. Speel- en dierenpark, Seijersvertier, de Westereen, nou die hoort net erin dan. Dan kunnen mensen niks zien en baten alle je lopen. Ja, maar het groeit nog elke keer. En mensen moeten maar even op de website zien, waar er al mij door. En dit zegt nog op jou willen en dan jou zegt elke dag nog mensen op. Wil je hem graag uitnodigen naar de website en die komt wel even onder in beeld te staan. Wij hem dat dwang kennen. Dan wil ik even op een route saus. Ja, we willen even een gevoel krijgen. Hoeveel. Ja. Dan staan we op een echt stukje waar de handel gebeuren moet. Vooruit met de handel over de os. Ja, dit gedeelte is voor de deelnemers. Hier wij de barm met een oorsluchten vanzelf en dan ziet het er heel mooi en fris uit. En dan hier de deelnemers en dat dan komen ze achter me wij onreden van de oude vonden van Hergriep. Daar komen ze onreden. En dan staan ze richting de nieuwe Seijersvertier. Helemaal. En tuincentrum, daar begint het. Ja. En dan kennen de mensen die gaan deze route. En dan komen de mensen die de helder aan, je gaat de handel ontdaan. Op een fiets, dan kun je een middenrollator, goed zeg maar vervoerd naar willen. Je komt dus het publiek. Daar komt het publiek, helemaal. Nou, het mag nog al een stuk duidelijker worden. Ja. En als we daarna gaan, die is die overplak dat eigenlijk al helemaal bezet is. Van Oude Westereen al. Van Oude Westereen al. En Noord-Burgermarkt is daar al. Die richting, ja. Helemaal. Ik ben Rijk den Hartog. Ik woon op Achterwei in Waddeswoord. En daar ben ik vanaf nu 25 melkveehouder geweest. Wie beziekt je het gebied te herverkavelen van Dokkum Westereenta. Dat is het noordelijk gedeelte van de centrale as. Het noordelijke gebied. En dat is een gebied van ongeveer 1000 hectare. We hebben als commissie de opdracht om mijmekwander te zorgen dat we een veilig en een mooi gebied krijgen. Waar de natuur Xinjiang in kan, waar de toerisme ruimte krijgt, waar de landbouw ons in trekken komt, waar het gebied gewoon compleet een update krijgen, dat het er volle mooier uit komt te zien als dat voor de tijd dat de centrale asterlei. Ik ben er vanuit de landbouw inkom. Wie werk je mijn ploeg mensen van provincie, gemeente, natuur, ANWB Veilig Verkeer Nederland,
en landbouw. Wie beziek je al hier van uw eigen kant een inbreng te doen, om het zo net mogelijk de zaak weer in te passen. En nota hebben we bedrijven plaatsen kent. We hadden de ecologische hoofdstructuur verbinden kent met de flyover. We hebben wierte en droege verbindingszones meidje kent voor spitsmoeskers en otters. We hebben bij de wij verschillende elzensingels trolloeken kent. Met elzen in de middenberm van de fjouwbaan dik te zetten, omdat dat de flyovers zijn van de vleermuizen. Want de vleermuisje die navigeert via een beamsingel. Nou, en ik denk dat we op die manier het gebied van de noordelijke Friese Wouden weer heel netjes voorzet hebben. We kunnen zien dat het noordelijke gedeelte de centrale as al in gebruik is. We kunnen in ons gebied ook zien dat er al een nieuwe plaats gebouwd is. We kunnen zien dat de faunapassage zien werk al doet, dat het al klaar is. We hebben verschillende fietspaden. De Vlamste Veert is een fietsbrekje ook aan. Dus ik denk dat er al vrij volle klaar is in de Noordhoeken. Ik denk dat we over 4 de zaak helemaal afsluiten, dat alles klaar is. Dat Dantemodel nou nooit zo mooi bij staat als dat het dan is. Daar ben ik van overtuigd. Nou, de centrale as zien we als een aanvulling voor de werkgelegenheid hier in het gebied. En ook als we zien voor de bereikbaarheid van Noordoost-Friesland. We zien hoeveel mensen de buis werken hier. In totaal werken er 100 man. Dat die elke dag hier wij naar bijvoorbeeld naar Drachten of Jereveen. En de centrale as is aan klaar. Dan bespaart het dus dat gewoon een hele uur per dag. Dus dat is echt een grote vooruitgang. Goedemorgen. Goedemorgen, welkom. Mooi dat we hierheen wijden mogen. We zijn een installatiebedrijf dat meer dan 100 jaar besteedt. En we houden dus bezig met alle installatiewerkzaamheden die ze maar bedenken kist in een woning of een bedrijf. Verwarming, koeltechniek, luchtbehandeling, zonnepanelen, zonnebouwsysteem, sanitair, brandmeldinstallaties, etc. Laten we eens naar die dag in 1 oktober. Hoe zorg jij dat veilig? Nou, ik denk dat er een hele programmering op aankomen en 9 kilometer bedrijven, dat is natuurlijk behoorlijk wat. Nou, wij zelf als bedrijf graag op insteken willen is duurzaamheid. Dat is voor de toekomst natuurlijk, voor onze vrouw is dat wichtig. En gezien de gasontwikkeling, dat er steeds minder gas wordt geproduceerd hier in Nederland of oppompt, ja, is zonnepanelen is een belangrijk ding, denk ik, voor de toekomst. We hebben voor uzelf als doelstelling zijn 4 jaar dat we in 2018 energie-neutraal wezen willen. En dat houdt gewoon in dat we dan niet meer afhankelijk zijn van gas of elektrisch. Wat hebben we daar ontdienen? Als bedrijf zijn, we gaan gewoon naar onze energieverbruik. We hadden de LED, we hadden LED-schermen aangeschaft voor de computers, dus de schermen zijn al even vervangen naar LED-schermen. We gaan naar onze computers, naar de verbruiking daarvan. Daar ben lichter verbruiking van aangeschaft. We gaan naar onze server. Nou, die neemt aardig wat stroom. We zijn in de cloud gegaan, dus daar hebben we de servers net fysiek mee hier te staan. De verlichting die hier al hier rondom het gebouw en in het gebouw zit, is al hier volledig LED-verlichting. En de laatste stap die we nu nog maken hadden, dat is het hele dak, beide daken vol met zonnepanelen. En daar verwachten we dat we rond december, dat we daar tijd voor vrij maken, dat we dus de daken vol met zonnepanelen hebben. Als dat Safir is dan houdt het in dat we geen elektriciteitsverbruik meer hebben en ook geen gasverbruik. Heb je hem eigenlijk ooit overwogen om voor te gaan uit Driessen? Ja, maar dat is al een heel stuk geleden. Dat is in 95 ongeveer geweest. Toen zitten we nog midden in het dorp en daar konden we net verder uitbreiden. En we woonden graag hier naar het industrieterrein af, maar we mochten net meer dan 200 meter bebouwen. Nou, dat is 4 men voor onze omvang. En een van onze medewerkers die hier dus ergens wat een baltje op letten bij een hierover wethouder toen in de tijd. En die kwam bij de burgemeester dus door maar een week of 4 aan. Dus die de burgemeesters en wethouders hier op de stoepbus had van dit mag net Damstra, je mag hier blijven. Want je zit hier al haast 100 jaar. Maar ze bleven, wat ga je nodig? Nou, toen ben we met burgemeesters en wethouders om de tafel gegaan. En toen we er een plan maken. En daar gaan ze mij werken volledig. En zo ben we dus hier in 99 in het nieuwe pand kwam.
Ja, bij dit journaal heeft weer een prijsvraag. En dit keer wordt de vraag over de gebiedsontwikkeling in het Bouke. Ja, we willen graag weten hoeveel hectare het er moeite is met de gebiedsontwikkeling rondom de centrale as. En als je hem dat antwoord erop weet, kun je hem sturen naar het mailadres wat dadelijk in beeld staat. Graag tot de volgende keer. Grote succes ermee. Nou, dat weet alweer zoveel. Deze uitzending zit er alweer op. Het 4e journaal alweer. Ja, en we hopen dat we hem weer een beeld doen hebben wat de stand van zaken is en dat we hem nieuwsgierig maken hebben om ook de vorige keer even te zien naar de aflevering van Ruud Oerdaas. En we willen je ook nog even vertellen, mocht je hem nog vragen of tips voor u hebben, dat zou echt wel een mooi filmpje worden, wie houdt u zo aanbevolen, hè? Heel graag, want we dat mijn mannen. Graag, tot de volgende keer. Hoi!